Nou, broccoli en bananen, wat wil je nou meer? We gaan gewoon een stuk terug. Maar de fruittoer. Nee, die is te laat weer, hè? Te laat. Beide, kijk. Yes. Ja, maar die horen twee hebben we toch? Nog één. Oké. Goedemorgen. Een nieuwe dag en een vlog. Een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Joet ging ik naar de tweede basisschool van mijn chitsvlog fruittoer. En welke basisschool ging ik Joet heen? Naar Zakenzien. In Zakenzien klas. Oh, dat was ik nog een beetje een optimaal snorken zaken. Kom hier erin. Oh, huppatee. Zo. Ja, dus ik kom Joet maar de fruittoer bij je mee. Wat is daarvan? Leuk. Ja. Dus dat is nou zo op een fiets naar squallen. Want ja jongens, Zaken en Sankret, jongen, die gaat Tjindurg alleen nog op de fiets naar squallen. En ik mag eigenlijk met zus naar de klok. Ja, kwartierwagen, schoentjes jongen, vest jongen. Ja! Tas op de rug. Ja! En dan gaat Zaken naar squallen. Hij likt nog even het fruit op bij de Grienteboer. En dan ging ik dus naar de tweede basisschool van de Chitsvlog Fruittoer. En deze keer bij Zaken in de klas. Ik neem je mute bij mij via het net te abonneren en te liken. Was die raar, zeg ik bij, jongen? Zo is het haast 40, hè? Lekker tuut. Tot de haarsen dan, hè? Ja. Goed toetje. Dan leven schat. Nou, dan gaat er, hè? Op de fiets kunnen squallen. Dag, maat! Doei! Wat zwaaien? Doei, Zaken. Jeske, kom hier. Nou, dan wacht ik altijd tot er de bocht om gaat. Ja, is de bocht om. Nou, kom jongens, kom maar. Kom maar hier aan. Is mij? Nee. Ja, doe eens naar Beppe. Ja, kom maar. Doe eens naar Beppe Klaasje. Hij helpt met hem griend en fruit op. Dan gaat met hem naar Zakens squallen heen. Kijk, toen je het mooi met Famke watje, maar Lois. Wat een feest. Ja. Oeh, lekker, lekker. Nou, ik zal eerder naar Beppe Klaasje brengen en dan ga ik op naar basisscholen wel, naar Zakens in klasse. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik ben Joet op basisscholen de wel. Zeg eens hoi alweer. Hoi! Wat leuk dat ik je Joet wezen maar jongens. En je hebt al fruit. Ik ben exact gek op fruit. Ik ga een vestje maken op fruit. Spiel ik aan even van je. Maar ik wie wel nieuwsgierig. Wat is je favoriete fruitvingers? Wat is die favoriete fruit? Komkommer. Komkommer. Dat is eigenlijk een griente, hè? Komkommer. Ja, heel zoen. Een framboos. Framboos. Bijen. Eetbijen. Maar komkommer. Kom. Dat is net fruit. Maar Nou, maar griente maar ik, ja. Komkommer vies ik lekker. Nou, het rest het, hè. Hast ik nog komkommer? meloen. Meloen. Oh, die hebben we nog net jet. Watermeloen. Watermeloen. Appel. Appel. Wat was die favoriete fruit? Kiwi. Oeh, die hebben we ook nog net gewoon. Nou, zeker eens even een veske spiljoen fruit. Misschien ga je in de clip echt wel eens zien. Want dan zit ik 2 uit je klas zit erin. Zaken en Roelof Jan. Die zit ik in de fruitclip. Gaan we die wel eens zien, de fruitclip? Ja? Een paardappel, mandarijn, komkommer of banaan. Een bij, persik en meloen, een paprika of citroen. Er ken ik schuld op wie bij, alle dagen op een ei. Elke nacht was ik een fruit en wil ik toch weer bij. Wauw, applaus voor jezelf! Wat mooi! Te gek, jongens. Je kent hem gewoon al. Ik wie wel nieuwsgierig, want we hadden het nou wel over fruit en groenten. Maar wat is er nog meer zoen? Wat is er nog meer zoen? Wat kiest nog meer doen om zoen te worden en zoen te blijven? De sporten. Juist, sporten. Het fietsen. Het fietsen, ja, inderdaad, dan ga je wat sporten, dus beweeg je, hè? Beweeg je. Wat denk je van lekker boeten wezen? Boeten is echt de zin, dan krijg je vitamintjes. En dan ga ik het correct al een beetje zijn, maar wat krijg je van fruit en groenten? Juist, vitamintjes. En wist wat echt heel mooi is? Als je heel gezond eet en zoen bent en fit bent en prutte boeten wattest en beweegt, dan doet het echt weer beter op squallen. Dan wil het leren echt beter. Ja? Dus dan haast alles in één keer. Het is het hier van mij vlog. Zit er in het vlog. Volg je wie maar ik dag. Het dier in man. De familie van mij.
Nou, en daar zie je het de tweede keer en dan bij Saki in een klas er ook alweer op. Ik vind het echt heel leuk om te doen. En leuk om even met die band te sparren over fruit en groente. En hoe wichtig, hoe belangrijk dat is. En hoe lekker. Vooral dat. Ik bedoel, het is heel makkelijk om een snoep uit de kast te pakken. Maar wat ben hier bij een frambozen en kiwis. En wat is dat ook al je heerlijk. En ik mooi dat de band dat ik wil vertellen kon. Van wat is nou zoen en waarom. Dus dat is wel heel mooi om te zien. Ik zal naar Beb en de band. Krijg even zien hoe het ergeet. En dan, vermid je maar even weer hut onder. Zit je hem hier ook in fruit aan de groente? Hast u lekker banaantjes? Ja. Oh! Nou, geef van de ene fruit naar de andere fruit. Nou, mem had ik wel zin in een banaantje. Hey. Stik een banaantje van mem? Lekker. Lekker. Oh, broccoli, maar ik kijk wel. Ja, dankjewel. Oh, lekker leven, dankjewel. Nou, broccoli en banaan, wat wil je nou meer? We gaan gewoon een stuk terug. Maar de fruittoer. Oeh, ik nog een sinaasappel. Dan heb ik mais. Weet je wat mais is? Ja. Welke de mais? Ja, maar kijk wel. Oh, nou ben ik avanceerd, denk ik. Wat denk je? Ja. Oeh, nog een tomaatje. Lekker, lekker. Dankjewel. Oeh, en een aike, eggenzoen. Nou, ik ben weer thuis. Even een bakje koffie met mem die in. Ilde nog even, ik krijg even zien. Ik zal even nog wat mail doen en wat andere computerdingen. Dus daar zit je hem net maar vervelen. Er lijkt nog een bulte was, wat ik even draaien moet en opvouwen moet. Dus echt even planga's, even een werkje. En dus men vraagt dat ik vanmiddag even op de band pas hoe krijg ik even foto op een nijmiddag. Nou, ik zei dat keer wel even, want ik hier jaren dags beloofd om een TikTok te maken. Nou, en ook nog die het haar, hoe ik daarvoor nog krijg even een beetje lichtpunt zien. Want ik maak nog wat onklein dingen voor het Rockabilly Fest in de theatertuin op 16 juli. Dus ik zie even hoe snel ik klaar ben met de computerzaken en het huishouden. Dan krijg ik denk ik even naar de kringloop. En dan ging ik vanmiddag nog even met zaken en jaren, of sowieso mijn jaren even TikTok maken. Dus dat is de planning en de strekking wat van Joet. Kan ik altijd nog weer oors rennen, dat weten we voor mij mee. Het is altijd, de planning is leuk, maar het rent vaak oors. Maar ik zie hem net vervelen met mijn computerzaken en mijn was. Want dat leeuw mezelf wel wat, denk ik. Dus ik zie hem vanmiddag weer. Later. Fanny, lekker eten. Nou, al mijn werktaken zitten er weer op. Ik ben zelfs nog even naar het Lichtpunt, de kringloop in Kalmsweg. En ik ben slager. Ik ga al je mooie oude kleden en doeken. En al je neem je wel een beetje in die retro tinten. Hier nog een brune. Dus ik wil een aantal voor de podia. We hebben 2 podiums, een Grutten en een Lietsen. Die wil ik voor los doen. Als rock nemen ze dat. En wat ik oer ga ging in stukken knippen, zodat het oer de strierbaan kan. Want hier hebben we vorige keer wel wat te meer van. Dus wat ik oer ga knip ik dan even een beetje op de maat van de strierbaan. En dan kan dat heel mooi oplezen. Nou, ik ben blij. Ik zal even naar Jareta om een TikTok te maken. Die wacht het al. Die zo even in je opzichtje die we dwars zullen. Ik ga even de poezen staan dat je daar zet. Ik kan daaraan mooi de telefoon opstaan om het te filmen. Hoe is het met je vrouwje? Ja? Gaan we bij je wel lekker koest? Ja. Ik ging nog net even koers. Hij is toen net koest? Nee. Ja toch? Nee. Ze beren. Ja. Oh. Wacht. Hé, Wiefke. Is het ook lekker koest? Ja. Mooi. Daar is u daar. Kussen. Oh, dat is mijn poetsen. Hé. Kun ze al het hiertjes van de bank afhalen. Wat poezen hier. Dan had ze is wel heel lief, maar ze had heel veel hier. Hè, had ze? Ja. Ik doe dat. Zie je? Ik moet even nu testen dat het werkt. Ja, test. We doen even een test. Het is nog net het officiële, jongens. Ik laat het jaren mooi uitvinden en ik doe aan gewoon mij. Jaren is hier wat technischer in als mij. Want de bedoeling is dat wij een stilstaand beeld hebben en dat er na een filter erop komt, toch jaren of zo? Een soort van stop.
Oh, dan moest je weten wanneer dan dat stukje stap is, zeg maar. En dan doen we zwart-wit en dan gaat het verder. Ja, zo. Oh, dat is wel grappig, ja. Eigenlijk moest dan het veel te hadden stickers, maar die hier zie je net geboekt, dus die kind kijkt net op. Nee, maar dit is toch volop... Dit vind ik nog mooier. Dit is ook uw TikTok, hè? Ja. Hoe net precies een klik. Wat haast een touwtje. Wauw. Dus dan doen we... Springen. Hoe ik de foto beginnen. Ja? En dan ja. Ja. En dan een pose. Ja, oké. En je zet dan. Oké, hoe kost het dan? Ja. Dat is een leuk dat ik het zie doe. Dus Ja, dat is te foto beginnen. Of zo. Ja, dat is Tijd. ook leuk. Dus draaien. Draaien is het, hè? Dat is weer. Ja. En dan. Oh, dat is wel grappig, Len. Zullen we dat wel maar dan nou echt? Ja. Ja, dit is hem. Leuk. Ja. Ja. Nou, het is correct, dan springen we wel gewoon in één keer, hè? Ja, Ik zet hem in concept. concept. Nog een keer een orensprong, zeg maar iets. Ja, iets oors. Oh, dat is heel net. Oké, ik was erin. Of dank het mij? Ja, nog niet op naar die. Oh, die fiets is ook los. Dat is net handig. Volgende poging. Nee, dan doe ik wel. Echt leuk. Nou, maar ik nog kiezen, Jara. Nog ietsje? Oh jongens, jullie. De 2 vrouwen ga ik even aan het kleuren zetten. Lekker kleuren. Zal Jara en ik nog een laatste poging doen? Nee, die is te laat, Bibbe, hè? Te laat. Beide, kijk. Hier is het. Ah, maar die andere 2 hebben we wat, toch? Nog één. Oké. Pose. Oké, dan hebben we dus 2 eigenlijk. Ja. Leuk. Nou, ik loop wel. Wie maakt maar een minuut ziek en dat wordt hem dan gewoon. Ik denk die eerste, die 2e toch wat leukst is, Jara. Denk ik. Maar is toch wel een van die buitenutziekje. Oh, wat is dit mooi. Oh, ja, die dingen. Maar ik ben nog. Ja, ziekje maar niet uit. Ja. Mooi rondje, meidje. Wauw. Ja, best eruit? Dat is die kwarte. Toch? Ik dacht dat ik deze al een klik zie. Die tweede. Oh, dat hangt iemand. Ja, dit is langer. Oh ja, deze is Ja, mooi. die is leuk. Ja. Oh, jongens. Nou, zweetend hier, maar dan gaan we wel een cool TikTok weer. Dat is het. Hartstikke mooi. Dat is een padlet. Dat is een padlet, ja, klopt. Een groene. Ja. En heb ik oranje, want dat is toch die lievelingskleur. Die favoriete. Ja, oranje. Zo. Wilde ik oranje? Shit, zeg oranje. Dit is oranje. Ja, ja. Ja, dat is oranje. En hebben we reed, Lois. Reed. Wauw. Nou, dat is eigenlijk een oranje punt. Maar heb ik reed? Paar keer reed van mijn vrienden. Ik. Ja, reed. En is er ook groen? Ja, wat kiest wel goed kleuren, man. Wauw. Zo, dit is een beetje bruin. Ja, dat is een beetje een bruinige kleur, hè? Is net zo donker. Nou, en dan heb ik nog een heel leuk klusje van mezelf. Die heeft hele mooie blouses bedrukken lippen. Check dit. Van het Rockabilly Fest hier in de theatertuin. Maar dan zien we Joen op een foto, maar dan moet ze nog even strutsen worden. Dus dat maak ik nog even doen. Vind ik echt superleuk dat dat nog even mij. Ik zal even een strikje erop ziekje en dan zie ik dat toch maar even strikken. Het is net alles. Maar ik ben er wel heel wies, maar het ziet er wel echt heel leuk uit. Dat is dan echt van de organisatie van het Rockabilly Fest. En dan alle mensen die het in de theatertuin verder nog helpen. Alle vrijwilligers die krijgen een theatertuin shirt en die reden. Dat ga ik wel zien. Ja, leven.
Oeh, wat net? Want dan is mijn opeens voor. Ja, zet hem maar op. Ja, maar wel. Ja. Zie je dat? Pak. Nee, dan het op, toch? Op papier. Daar moest hem op plakken. Ja. Nog een mooi hoedje. Waf, waf. Waf, waf. Zie je dat? Goedje. Hoedje? Nou, hier je kleren nog fjouwen te gaan. Zo, alle bloesjes strutsen. Wie zullen nog even op ziek naar zaken, Roelof Jan? Ik ben van de morgen naar de basisschool de Welwest. Naar zaken in klas, maar de Chitsvlag Fruittour. Ik heb van de media alle jaar even regelzaken dingen. Ik ben uit Lichtpunt West. Ik ga een jaar aan TikTok maken. De band gaan knutselen. Ik ga aan het strikken West. Dus we gaan nou die Joet. Ik zou zeggen, vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtink omheen. En via het net. Het til op te downloaden van die tablet of telefoon. Dat bedoel ik. Hey, wat een Chitsvlag! Hallo. Hey!